Anders, Ja, jong, zeg het eens. zie je dit jaar weer naar Circus Muk geweest? Zeker, Rinus. Jij weet toch goed dat het mij dan gaat juksen, jong? Waar jukst het dan bij jou, Hannes? Dat kan ik toch niet aanwijzen op een cd, Rinus? Want als het circus kunt, gebeurt er wat met ons. Het jukst nou in het bloed, en alles komt weer los. Het verdient gelopen, dat zoiets bestaat. En alle hazen hopen, dat het nou anders gaat. Kijk nou eens omheen, wat is er anders aan? Dan weer datzelfde doen, er is geen flikker aan. En door de rood van 11, weer diezelfde cup. Wanneer worden dat er 12, of kan dat niet op muk? Want als het circus komt, gebeurt er wat met ons. Het jukst nou in het bloed, en alles komt weer los. Het gordijn gelopen, dat zoiets bestaat. En alle hazen hopen, dat het nou anders gaat. En dan die kloete kaartjes, dat is verneukerij. Of diezelfde zeikers, op de voorste rij. Welkom en bienvenue, welkom. Biohazen, vierders, uit Gansgooi. Goed om te zien hier, ben blij dat je er bent. Gaat lekker zitten, het circus dat begint. Welkom en bienvenue, welkom. Bij Circus Muk, bij Circus Muk, in Circus Muk. Bij Circus Muk, bij Circus Muk, in Circus Muk. Ladies and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. Yeah, I feel a dream, can't you see it getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a picture in the pulpit and your blood devotion. There's something breaking at the brick of every wall, it's holding all that you know. So tell me, do you wanna go? Where it's covered in all the colored lights, where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now.
Goedenavond allemaal. Mijn naam is Pietje Potlood, anonieme reporter van Venroods Werkblad Maas in Piel. De organisatie heeft mij gevraagd om wat positief te schrijven over dat decor hier. Ja. Ja. Dat al decor, dat was zo slecht nog niet. Weet je wel, die zeilen met die cup erop, gewoon weggesmeten. Ja, met Rob van Lieshout was dat een heel gevecht. Daar wou je niet gaan. Ik mis alleen wel dat guitig cupje van Willy Voeste. Ik heb nog niks. Ik zorg je net achter de coulissen Karel van Daal bovenop Gerry en Thoos Peters liggen. Ja, in de container. Ja, en dan hebben ze nog geluk gehad, hè, dat Frank Klossen dat niet gezien had. Hij lijkt met de kop de andere kant op. Ja, die keek dan weer recht in het kruis van Ger Jansen. Maar ja, wend er maar aan. Hier moeten de komende 55 jaar wel met vooruit. Ik vraag me wel af, hè, hoe hier ineens zo'n grote tent kan staan. Er had helemaal geen vergunningsaanvraag in zijn krant gestaan. Oh ja, ze kunnen natuurlijk naar dat idee van Guus Rijntjes geluisterd hebben, van het CDA. Begin maar vast te bouwen, die vergunning die komt wel. Maar ja, ze maken er hier ook een heel circus van, hè. Ja, door wie wordt dat dan eigenlijk allemaal betaald? Zal vast Horeca Venray wel zien, hè. Ja, want die hebben me ook veel geld geboden om hier 5 over de muk alle namen van de Venraydse horeca te noemen. Dat ga ik niet doen. Geen potlood achter mijn oor wat daar aan denkt. Maar ja, ik heb natuurlijk nog wel wat ander mees. Want ik rijd laat samen met mijn compaan in een oldtimer naar de stad en parkeer dan even de promenade. In een helder moment ziet Lion door en een engel verschijnen. Achter op de koets. Dus ik knisper een keer met mijn ogen. En gossie mijne. Wat kreeg ik toch een schoesting? In het zusje. Ja, er moest wat gaan gebeuren, want de verleiding werd toch wat groot. Stond er weer achter de artiest wat te vrijen. Zet ze tegen mij, je doet toch wel wat om uw hulsman? Ja, sowieso. Anders komt er daar een andere vogel neven, als de zwaan. En uiteindelijk bleek het dat we ook nog gezien waren door een klokkenluider. Ja, dat was niet tof. Ja, en toch, hè, vroeg ik me af of ze wel een vergunning hebben voor deze tent. Weet je wat? Ik ga je dat vooral uitzoeken op het gemeentehuis. Goedenavond, Pielhazen, Pielhazinnen van Rooij. Vaste lopersvierders, alle mensen hier in dit geweldig theater. Van harte welkom op onze premièreavond hier. Het circus heeft zijn tenten weer opgeslagen hier op het Schouwburgplein. En we kunnen hier genieten. Kijk eens omheen mensen achter ons. We hebben een geweldig decor en ik wil vast voor beginnen met een geweldig applaus voor iedereen van de Decorclub. Dank jullie wel voor dit fantastische decor. Toppers. Ja, premièreavond. Traditiegetrouw betekent dat in een hele lange rij met aankondigen. Dus hou vast. Hier komt hij. Als eerste wil ik natuurlijk op deze speciale avond onze laureaat Jan Broeren van harte welkom hier met zijn vrouw en met de kinderen en de kleinkinderen. Welkom hier in deze zaal vanavond, Jan. Natuurlijk wil ik ook alle bronzen en wakkere Pielhaasdragers die hier in de zaal zien van harte welkom hier.
En natuurlijk het bestuur van vastelovensvereniging De Pielhaas. Met natuurlijk hier ook aanwezig voor de eerste keer onze opperpielhaas Michiel Uitenhagen. Ik weet niet waar die zit. Rond me een beetje licht, dan kan ik wel een beetje kijken waar iedereen zit. Ik zie er wat handjes gaan. Ja, het college zit er ook bij. Hartelijk welkom allemaal hier in deze schouwburg. Jongens, niet bang zien. De laatste keer dat we hier waren ging het met pizza en bier en shotjes en veel alcohol. Vanavond niet. Iedereen blijft rustig zitten. De bar is er nou pas open. Dus geen zeuren, geen zeuren, geen zeuren. Goed, natuurlijk het bestuur van de Hazekeutel. Ik weet niet waar ze zitten. Hartelijk welkom. Hier vooraan. En waar is onze mooie prins, onze jeugdprins? Die zit hier aan de buitenkant. Geef ze een groot applaus. Jeugdprins Luc en adjudanten Simon en Sjoerd. En natuurlijk een hartelijk welkom aan mijn collega vorst Job. Natuurlijk ook weer een welkom aan alle ridders, senatoren, ereleden en grootvorsten hier binnen. Fijn dat jullie er allemaal weer ziet. Ja, het is een heel liefske mensen. Het is wat, het is wat. Ook een heel hartelijk welkom en ik weet dat ze er zien in grote getalen. Het kloppend hart van onze vereniging. Waar zien ze die commissieleden van vastelovensvereniging De Pielhaas? Waar zien ze? Bescheiden mensen zien en blijven het waar. Ze blijven bescheiden. Als we het over bescheiden hebben, gaat dat hier zeker niet. Waar zien mijn mannen van de Aar? Beneden, jongens. Ja, zeker, zeker. Ja, je moet die prins ook hoger opzetten. Dus de vraag is, waar zien die mannen van APK? Naar boven deze keer, goed zo. Natuurlijk ook de sponsoren van de Pielhaas. Hartstikke bedankt en hartstikke fijn dat jullie hier ziet en welkom. En natuurlijk ook alle luisteraars. Ja, luisteraars van Omroep Venlo. Ja, luisteraars tegenwoordig. Kijk bijvoorbeeld naar de televisie voor de radio. Ja, is een beetje verwarrend. Maar iedereen die aan het kijken is, van harte welkom dat jullie hierbij ziet. En natuurlijk, we geven wat licht hierboven, want er zien ze weer. Onze zusterverenigingen die hier aanwezig zijn. Zien jullie wel, jongens? Ik hoor niks. Ja, ze zien er wel. Oké, nou, we gaan ze even voorstellen. Misschien komen ze dan een beetje los. De Blitterswikse Ruuk met Prins Roy, Prinses Elke en de Nijenvorst Max. Oh, jongens, dat kan harder. Ik weet dat ze aan de andere kant gaan ze dat wel doen. Ja, dus Spurrie met gedoelderen met Prins dan, Prinses Dionne en Vorst Job met een P. Ze zien er, ze zien er. En Job extra met een P, dat is voor mijn collega vorsten. Want als het een B was, dan is het een baan van Job. En zo zien we dit niet. We zien dit als een hobby, toch? Ja, dat zien we als een hobby, dit. Goed. Volgende kaartje. Ja, we gaan hier een mooi programma maken op de bühne. Maar het is hier een beetje leeg. Ik voel me hier een beetje eenzaam zo. Dus zullen we dat de mensen bij gaan halen? Nou, en ik wil ze eerst hier naar voren halen. Dit jaar worden de mechjes van de kindergarten begeleid door de Raad van 11 van de Pielhaas. Ja, ja. Wat schattig van mensen. Wat lief. Wat doen die kels dat goed en wat staan die vrouw die toch te stralen. Ja, we gaan even weer. Want we hebben natuurlijk weer een fantastisch boerengezelschap. En je hebt misschien een boer al gekend. Want die maakt hier net de opening met zijn prachtige nummer. Maar geef ze een groot applaus. Ons boerenbroedspaar Joey Eddie Von met opperboer Stef. En voor de duidelijkheid, jullie gezelschap zit ongeveer door, heb ik het idee, of niet? Ja, daar zit de rest van de boerenfamilie. Goed, dan is het bij een grote eer om ook voor te stellen. Het trio van 2024. En ik wil ze gerne voor halen. En als eerste wil ik naar voren hebben, adjudant Sil. En natuurlijk adjudant Dion. En daar komt die mens, hij staat te trappelen als heerser van alle opritten, straten, pleinen, terrassen. Alles wat met steen te maken. Onze steengoeie, doorluchtige dwaasheid, Prins Rob de Tweede. Ja, daar zien we bijna zoiets. Alleen, wat is het circus zonder de artiesten? En ik ga ze even naar die voorstellen, want ze komen hier allemaal van achter naar voren toe. Geef ze een geweldig groot applaus. Jullie hebben ze net in de opening al gezien met de Credit Show. Geef ze een groot applaus. Danshuis Venray!
natuurlijk gevolgd door alle artiesten van de Venrotse liedjes. Welkom dat jullie er ook ziet. Ze zien er allemaal bij. Je mag ze aanraken als ze never nog opkomen lopen. Geen probleem. Voor de APK jongens, ze lopen straks ook boven langs. Komt goed. En natuurlijk het zoontje uit Blitterswijk is er ook bij. Jansen, dansen en sporten zal vanavond zijn opwachting maken hier op de bühne. En natuurlijk terug van weg geweest, Sjoerd en Paul, oftewel de Wouter. Natuurlijk vertrouwd gezicht hier op de bühne, Dizzy Dance. En als laatste sluit de rij hier op het podium op dit moment, Danshuis Wel. Ik zag een mens kijken, die commissie Muk, die is verjongd de afgelopen jaren. Nee. Dit is Danshuis Wel, even voor de duidelijkheid. Goed, er zijn ook nog 2 buts die hier vanavond bij komen. Daar kan ik jullie later nog veel meer over vertellen. Maar dat betekent dat we nou iedereen voorgesteld hebben. Het was mijn hele intro, zal ik maar zeggen. Dankjewel voor de muziek. Wij gaan beginnen en dan wil ik toch even vragen aan ons lieve boerenbroedsbaar en opboer en het trio of jullie achter klaar willen maken. Dank jullie wel. Geef nog een keer een groot applaus. Het boerenbroedsbaar met de opboer en ons eigen trio. Dank jullie wel. Ja, en dan is het zoiets. Tradities zien er en manieren te houden geworden. En dit jaar doen we dat natuurlijk niet anders. Opa's en oma's, papa's en mama's, pak de fototoestelletjes er maar bij. Want nou is het dan echt zoiets. Wietske en Bieneke hebben weer monden zitten oefenen met al die mooie vrouwen. En die vrouwen hebben er keihard voor gewerkt. Dus ik hoop dat jullie er klaar voor ziet. Die vrouwen in ieder geval wel. Mooi gesminkt, mooi aangekleed. Geef ze een gruwelijk groot applaus. Pierla's en hier is voor jullie de kindergarde. Ja,
storm door het theater in. Lekker. En doet maar gezellig met, hè. Het geeft mij niks, al komt de wind van ver. Ik draag iets in mijn hart en dat slept mij hier wel te. Nog 11 meter, dan zien we bij de top. Het werd vanzelf beter, samen komen we er bovenop. En dit is iets om nooit meer op te geven. Vast te lopen. Vast te lopen voor het leven. Maar als het zo stormen, maar als het zo regenen, zo is het leven. wat kan er geven? Vast te lopen, Kan allemaal tegen. Maar als het zo stormen, maar als het zo regenen, het kan ons niet geven. dan kunnen we tegen. Vast te lopen. Voor het leven. Al ligt de wereld verloren in de mist, toch vinden we de plek, we worden vastgelopen is. Deze storm is nooit te zwaar voor ons. Dansen in het oer, laten wij dit nooit meer los. Dit is iets om nooit meer op te geven. Vast te lopen. Vast te lopen voor het leven. Maar als het zo stormen, maar als het zo regenen, zo is het leven. wat kan er nog geven? Vast te lopen, Kan allemaal tegen. Maar als het zo stormen, maar als het zo regenen, het kan ons niet geven. nog kunnen we tegen. Vast te lopen. Voor het leven. Dit is iets om nooit meer op te geven. Vastelovend voor het leven. Maak ons in die eindjes. Hey, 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 hey. Maar als het zo sterven, maar als het zo regenen, Zo is het leven. wat kan er nog geven? Vast te lopen. Kan allemaal tegen. Maar als het zo sterven, maar als het zo regenen, Het kan ons niet geven. nog kunnen we tegen. Vast te lopen. Voor het leven. Dank jullie wel. Pielhazinnen. Een van de 4 liedjes van de liedjesfestival wat we in november hebben gehouden. Zilly stond ook een van de artiesten die overmorgen, zondag is het, hè, zondagmiddag, wordt er bekendgemaakt wie er nog het LVK gaan. Misschien gewoon deze week kan je er ook naartoe. Wij zien in ieder geval gruwelijk grots dat ze hier zien. Wat als het zo stormen? Hier stonden Koen en Ankie. Dank jullie wel. Ja. Wat hebben we geluk met al die mooie muziek hier in Venrooy. Maar voor de volgende artiesten, ja, die hebben hier al dukker gestaan op Muk. Ze zijn een tijdje weg geweest, natuurlijk hier op Muk, maar niet in hun eigen dorp. Ze zijn gewoon gebleven, ze zijn bezig gebleven met hun liedjes, met hun muziek, met hun cabaret. En toch, dit wordt maar tijd om hier op Muk te komen staan. En we zijn gruwelijk groot dat ze er wel zien met een nieuwe act hier op Muk. Helemaal de barretocht, helemaal vanuit het Blitterswijk, hier naar het Schouwburgplein gemaakt. En we zien gruwelijk groot dat ze zien. Geef ze een groot applaus. Het zooitje uit Blitterswijk! Hallo. Goedenavond. Goedenavond, dames en heren, jongens en meisjes. Zien we er klaar voor? Oké. Hey. Wat leven wij toch tegenwoordig in een hele rare wereld. Vind je dat niet? Veel nepnice. En als ik hier voor kijk, is ook veel nep. Ja, dus ja, wat gebeurt er allemaal tegenwoordig? We hebben fabeltjes, feiten. Ja, je weet het gewoon niet meer, of niet Bas? Je hebt nog een voorbeeld. Een klein voorbeeldje dan. Tenminste, dat werd gezet. Hier achter het ziekenhuis. Hoenderstraat, Mertenseweg. Dat is geen stuk grond. Iemand heeft een stuk grond daar gekocht. Ik weet niet wie. Ja, dat is... En nou
huur ik dat er een nudistencamping komt. Ik ga je niet. Ja, en de eigenaar, wat ik gehoord heb, den kleedo daar zelf uit. Dat is kloot, hè? Ja, we zingen gewoon over verder, hoor. De donderschoten liggen open en de borden wiezen dan verkeerd de weg. En de bieber wakker nog wat jaren slopen en het CDA die loopt met handen weg. En we kijken nergens meer van op. Wegen de was dat heel van Roy op de kop. Ho, hi, ho. Nee, we kijken nergens meer van op. En Michiel zei kwam, Leon die ging vertrekken. Hou je wel weg. En de wiep eindelijk een neonderband. In de kerststal hoge ezels die meer schrekken. Een regiment van een gek zonder verstand. En we kijken nergens meer van op. Wegen de was dat hier van Roy op de kop. Ho, hi, ho. Nee, we kijken nergens meer van op. Dit jaar heb je een speciale ekjaar. Ja. Ze zijn al 40 jaar bij Dizzy. Dit jaar afgeschreven, maar voor deze keer nog de laatste dans. Als dans! Ja, oké. Ja, probeer maar eens. En je hoeft al hier toch nooit te gaan vervellen. Want die rooi is altijd wel wat aan de hand. Aan de hand. En we kijken nergens meer van. Ik moet vast je midklappen, joh. Wegen de was het viel en Roy op de kop. Ho, hi, ho. Nee, we kijken nergens meer van op. En we kijken nergens meer van op. Wegen de was het viel en Roy op de kop. Ho, hi, ho. Nee, we kijken nergens meer van. Kijken nergens meer van. Kijken nergens meer van op. Dankjewel. Ja. Wat zijn we toch wel blij dat we je terugzien, ja. 10 jaar geleden, dames en heren, 10 jaar geleden kunnen we gewoon een nummer schrijven en er is helemaal niks aan de hand. Maar tegenwoordig moeten we echt opletten wat je schrijft en wat je zegt, hè Bas? Het is Ja, niet ja. gemakkelijk meer tegenwoordig, want we zitten met allemaal van die generatie. Je mag niet meer alles, je kunt niet meer alles. En privacy is heilig. Dus het volgende nummer, huur er vanzelf. Ook Van Roy wil jaarlijks een Oktoberfeest. Aha. Oh yeah. Op Duitse muziek dan te hier gaan als feest. Aha. Oh yeah. Organisatie, doch dat alles toch kost. Vergunning vragen, nee, dat hoeft niet voor ons. Die mogen zich rustig een beetje verschamen. Maar we noemen geen namen. Nou, we noemen geen namen. Ze dachten we kunnen het er wel op hokken. Aha. Oh yeah. Flexhuizen plaatsen zonder te vragen. Aha. Oh yeah. Mooi buiten Van Roy moeten ze neergezet. Maar kerker bekwamen toen in verzet. Die mogen zich rustig een beetje verschamen. Maar we noemen geen namen.
ruist door een beetje verschamen. Maar wie noemen geen namen? Maar wie noemen geen namen? Ze kunnen nog één keer proberen, dames en heren. Ze is wel over datum. Nee, je batterijen erin en dan gaat ze weer. Handstand. Ja. Dat is niet veel. Ja. 10 jaar lang proberen te ontkennen. Aha. Oh yeah. Wisten van niks als best zit kennen. Aha. Oh yeah. Odeon het ziekelijk nog gehaald. Sanering werd door de gemeente betaald. Dus los. Die mogen zich rust door een beetje verschalen. Maar wie noemen geen namen? Maar wie noemen geen namen? Nee, namen noemen doen we niet. We hebben een briefje metgekregen van de namen die we niet mogen noemen. Dat is Gijs, Twan. Jan, Daan mogen we ook niet noemen. nog een Jan mogen we ook niet noemen. Hi. Willy, niet noemen. Rob. Nee, Michiel noemen we ook niet. Bart. Nee, Frank noemen we ook niet. Leontien. Nee, en Perry, 59. 59. Ja, alles wordt duurder. Dankjewel!
Hazenpielen zinnen, geef ze een geweldig applaus. Jansen, dansen en sporten met een geweldige dans met Venetiaanse carnaval-invloeden. Gemaakt door Jorianne en Adela. Jorianne overigens nog proficiat met het over haar behandigen. Wat zeg ik, we zijn nog helemaal te stapelen hiervan. Met de Orde van de Hazenkeutel had ze gewonnen. Fantastisch, helemaal goed. Geweldig, geef ze nog één keer een groot applaus. De dames hier van Jansen, dansen en sporten. Ja, ik had het al gezegd, we hebben wat succes, nogal succes met de liedjes. Ook de volgende artiesten die hier komen. Ja, een liedje, ik wou je niet gewoon. Nou, ik ken ze ook anders. Ze gaan ook nooit naar huis. Dat is ook wel erg. Maar vanavond zien ze, dan wees in Grootstad ze zien ook al gespannen voor zondag. Maar geef ze een groot applaus. Hier zien ze Van Lieshout en Arts. Vrijdagavond 6:30. Ram kapot, de piep is leeg. De ganse weg werd doorgejakkerd. Geen puff, dat is wat ik zeg. Vul de bokstest dan echt trillen. Op liefde G, hij staat al kaal. Nou voor u dan, maar echt hier even. Weinig zin, ik weg al. Ik wou niet gaan, ik blief niet lang. Ben zo weg, oké. Nog één en dan. Het ging van baaf naar buiten, naar blokken. Ik weer gek, als goed me schokken. Het ging van lief naar lachen, naar lallen. Dus met z'n tweeën, nee 11 met z'n allen. Boem! Van de weg, lei was jurk. Hoera! 5 keer 11, den al de mak. Ik moest erheen, dat zei mijn vrouw dus. Wat een glorie, vet geluk. Maar iemand toch viel het niet tegen. Borst en kiers en nog meer bier. Het is mij nog de kop gestegen. Weet je wat? Ik blief hier. Ik wou niet gaan, ik blief niet lang. Ben zo weg, oké. Nog één en dan. Het ging van baaf naar buiten, naar blokken. Ik weer gek, gans koek me schokken. Het ging van lief naar lachen, naar lallen. Dus met z'n tweeën, weer 11 met z'n allen. Woe! Vaste loven, dinsdagmorgen. Stieve knuik, een hol de kop. Laat die boeren moest maar schieten. De vaste loven zit erop. Maar in mijn boek blijft er wat juksen. Ik blief niet thuis, ik moet gaan. Dus ga ik nog hier even kijken. 3 keer raaien hoe het hebt gegaan. Ik wou niet gaan, ik bleef niet lang. Ben zo weg, oké. Nog één en dan. Het ging van braaf naar buiten, naar blokken. Ik weer gek, gans goed me schokken. Het ging van lief naar lachen, naar lallen. Dus met z'n tweeën, weer 11 met z'n allen. Boem! Goedenavond luisteraars van Omroep Rooi. Fijn dat jullie er weer ziet. Helaas wederom slecht nieuws. Want het misdaadpercentage in Venray is gestegen naar 35%. Het aantal plekken dat verloedert stijgt met 28%. Vertrouwen in de politiek is tot ver onder het vriespunt gedaald. En? Ja, Daan, dat is ook lekker nieuws.
ben ik net begonnen. Allemaal veranderingen. En verder is ze me zwaar aan het verloederen. Ik zou niet weten wat ik nog moet doen nu hoor. Ja, burgemeester, het gaat inderdaad niet goed, maar ik weet het ook niet. Vroeger vlogen we Huub Kleffer zien, maar dat moet ook niet meer willen. Ja, burgemeester, er zit niks anders op dan de noodtelefoon te pakken en te bellen. Money on my mind, but stand next to this money like, hey, hey, hey. Shake, shake, shake your money maker. Like you were shaking it for some paper. Shake, shake, shake your... Ja. Ja, dat snap ik dat je wel bij mij uitkomt. Ja, ik kom eraan. Money on my mind, but you's a hell of a distraction when you shake your... Ja? Wat? Echt? Zeker, ik kom meteen eraan. Kun je eens een beetje op, man? Het gaat weer in een tempo. Kom op. Nou, doe het eens rustig aan, man. Jeetje, minder is ook niks veranderd in al die jaren. Wat, verrekt een druktemaker. Goedenavond, Venray. Welkom. Hier zien we weer. Lang geleden, meer dan 15 jaar de Wouten. Fijn, eindelijk. We mogen weer, we kunnen weer. Ha, heerlijk. Zeg, waarom zien we eigenlijk hier? Want van het gesprek met de nieuwe burgemeester, daar kon ik niet veel van maken. Ja, sommige dingen veranderen inderdaad nooit, hè. Luister is nog steeds een heel beste eigenschap. Venray verloedert, alles glijdt af. En hij wil dat wij hier komen oplossen. Daarom zien wij hier. Venray verloedert, alles glijdt af. En wie moeten dat oplossen? Ja. Nou, dat gaat nog een hele klus weg als ik dat hier zo zie. Goeiedag dan. Hey, en dit decor? Oh, wacht. Oh, dit decor moet zeker ook weer veranderd worden, wat? Net zoals bij de Pila's de laatste 10 jaar alles moet veranderen. Live muziek hebben ze ook al afgeschaft. Het is niet meer zoetjes aan, maar gewoon stil. Hey, en PP, kende nog vroeger? Prinsenproclamatie. Dat hiet tegenwoordig... Rooi, dat komt goed uit. Mijn god zeg, als je dat gans uitgesproken hebt, is de avond al voorbij. En weet je wat ik helemaal frappant vind? Nou? Tegenwoordig kun je als wethouder al prins van Rooi werden. Maar goed dat het termijn van prins in 1 jaar is. Stel je voor dat hij minstens 4 jaar was blijven zitten. En nog helemaal, dat is nog helemaal van de laatste jaren iets. Nou willen ze ook nog dat een vrouw prins van Rooi kan worden. Zie... Laat ik u 1 tip geven. Als wij wat zeggen, hou de hele mond dicht. Maar goed, zie dit verro? Prinses Anne met de alleszeggende slogan... Ik zie blij dat dit jaar de Pila's bij mij is binnengevallen. Ik zie de eerste prins zonder... Stop! Doe niet zo vrouwenonvriendelijk, man. Dat kunnen we niet maken in deze tijd van LHBTQI en woke gemeenschappen. Martin Leenders, onze wethouder. Daar schijnt ze wel eens in de regenboogpyjama te slopen. Vrouwonvriendelijk? Vrouwonvriendelijk? Als ik iets niet ben, is het wel vrouwonvriendelijk. Vrouwen vinden me helemaal het end. En weet je ook waarom? Het is Frans, het spreekt Frans en het is een beest in bed. Wat? Moi. Man, schijt toch uit, man. Echt waar. Je kunt bij vrouwen maar aan 1 ding denken. Nou, doe toch eens een beetje rustig aan, jong. Ik zie de laatste 10, 12 jaar aardig veranderd. Ik zie tegenwoordig een echte huisman geworden. Huisman? Laat me niet lachen, man. Ik weet dat jij in de zaal nog niet uit kunt leggen hoe je moet strieken. Oh, nee? Nee. Dan moet ik maar eens opletten. Ik begin met een hoesje over mijn plank te trekken. Dat is om te voorkomen dat er vlekken op komen. En dan zet ik hem gelijk op de hetste stand. Strik alles volledig glad. Maar mij
dan gaat het ook een beetje stroevig. En dan moet het een beetje vochtig maken. En daar heb ik een heel speciaal knopje voor. Maar let op, wel een gevoelig knopje. En als je daarop klikt, dan spritst er zo water uit. En dan strik ik alles helemaal glad. Duidelijk? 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 Dit had helemaal niks te maken met wat we voor hier zien, man. Je denkt alleen maar weer aan onszelf. Nou, dat is ook niet helemaal waar. Ik denk regelmatig aan O. En dan vooral aan een vrouw. Hoe is het toch eigenlijk, mensen die nog getrouwd, verloofd, verliefd, kinderen? Hoe zit het eigenlijk? Ja, wat denkt u nou zelf? Natuurlijk, alles in mijn leven is een succes geworden, dus ook mijn huwelijk. En jij, weer aan uw zoveelste vriendin toe zeker? Zeker, zeker. En een toppertje, jongen, een toppertje. Die van mij had laatst nog op de koffer van de Playboy gestaan. De koffer van de Playboy? Ja, met aanstampen van het al papier. Hé, maar met mijn relatie niet zo, maar hoe zou het hier eigenlijk in de zaal zien? Doe maar eens een beetje licht even. Eens even kijken. Zien er hier... Ik zei, doe maar eens even een beetje licht. Ja, dat is voldoende, dat is voldoende. Zitten er hier nog mensen in de zaal die een serieuze relatie hebben? Oh, dat is gek, hè? Meneer, hallo. Ja, gij daar. Die daar lang zo, is dat een relatie? Ja, maar dat vind ik hier geen serieuze relatie. Kijk, dat bedoel ik nou. Dat kan ik toch niet serieus nemen? En daarom hoef ik geen vrouw. Het is alleen maar lastig. Lastig, wat pas echt lastig is. Ontdekken waarom het in Vanrij allemaal zo afgeleid, waarom het verloedert. Ja. Want daarom zien we hier, en een beetje onderzoek, hè, jongen, leert wel, hè. Ook met de Venrooyse ondernemers, hè. Het gaat allemaal niet al te best, hè. Nee, daar heb ik werkelijk in. Nee, daar heb ik gelijk in. Bart van der Sterren is in ieder geval in verzekering gesteld. Joris van der Velde had een switch gemaakt naar andere planten. Harold Verrijd, opgepakt met knokploeg Verbouw mij Jansen. Voor tonnen aan geld weggesluist aan de Oostsingel door de witwasmechjes. Hey, en Piet van Dijk opgepakt wegens handel in puur cocaïne. Tja, en Paul Verlipsig en Guido van Dijk die zo'n merk zien begonnen. Dat is echt geen zuivere koffie, hoor. Nee. En wat dochter dan? Gijs Schapendonk en zijn companen die Mascarade BV zien begonnen. De naam zet toch al genoeg, of niet dan? Tja, echt wel. En als laatste Ilse Fransen, opgepakt wegens belastingontduiking. Hebben ze zelfs beslag geleid op de pertstal. Ja, jongens, dat gebeurde allemaal niet in een tijd dat wij hier de scepter zwaaiden. Echt waar, wij lossen dat op. Wij hangen losse eindjes. Nog zo'n los eindje, hè? Ja. De vergeten driehoek. Oh ja, de vergeten driehoek. Mijn god, daar zien ze nog steeds kwijt, lijkt het wel. Hey, en tegenwoordig staan er van die straatbeveiligers. Nou ja, zeg maar gerust, zogenaamde straatbeveiligers. Die staan daar met de hand in de tas. Die zien niks, die doen niks. En het enige wat ze wel doen is praten met dat volk wat daar naar de koffieshop gaat. Maar wat ik niet begreep, als ik ze dan wat vraag, ik versta er helemaal niks van. Ja, dat is logisch. Die spreken straattaal. Daar zit alleen maar klinkers in. Ja, het is verloedering alum. Het is echt verloedering alum. Ja, ik weet het. Hé, maar wacht. Verloedering alum. Dan zal het hier in de zaal ook wel verloedering alum zien geworden de laatste jaren. Doet maar weer een klein beetje meer licht. Oh, maar meer dan voldoende. En doet me één plezier als we hier met Klaas en dan draai hem gauw dicht. Want gans niet naar die cup moeten kijken. Zeg eens kijken. Oh, wacht. We kunnen eens ons nieuwste ding uitproberen. Ja, maar wel op een normale manier. Ja. We hebben een nieuwste gadget. Daarmee kunnen we een foto maken. En daarmee kunnen we gelijk zien wat Gebo een kerfstok heeft. Zeg eens kijken wat voor gespuis hier allemaal rond zit. Ah, daar. Ja. Meneer, doe me een plezier. Naar dit gatje kijken en op 3 meest lelijke gezicht optrekken. Ja? Normaal, hè? 1, 2... Ik zei toch pas bij 3? Ja, dit kunnen we dus echt niet meer maken. Je ziet er een stuk ouder, of niet? Levenservaring. Je zit er gewoon misbruik te maken van de positie, man. Misbruik te maken van mijn positie? Ja. Misbruik te maken van mijn positie? Weet u wie pas echt misbruik maakt van zijn positie? Het nieuwe bonnenkanon van de politie Rooi. Bonnenkanon? Wim de Schriever. Nou, dit bedoel ik dus. Nou, kom eens hier staan. En doe nou eens gewoon heel even serieus. Want anders maak ik een CDA'tje van nou. Een CDA'tje? Ja, dan moet je er wel bij zien, maar moet je eigenlijk niet meedoen.
Oh, meneer gaat op zijn strepen staan? Hè? Meneer gaat op zijn strepen staan? Ja. Ik weet niet, hè, vrolijke vriend. Maar wie heeft er vandaag weer het meeste geld binnengehaald in de staatskas? Ik, toch zeker? Ja, en waar zien die dan weer van? Allemaal fout geparkeerde auto's, hier buiten bij de Schouwburg. Allemaal van die vrouw van Dizzy. En hoe weet je dat die van die vrouw van Dizzy zien? Ja, stonden allemaal schijf ingeparkeerd. Maar dat is niet de enige bekende Venraaienaar, hè? Het is een grote puinhoop. Ja, zo hebben we laatst de rector van het Rijland College, Bas van Rooyen, aangehouden. Het was mijn partij zeik weer, regen en hagelen. Komt een mens met 100 km/h over de singel jagen. Wil je me stopteken gegeven? Meneer van Rooyen, dit kan zomaar niet worden. Hier krijg je geen bekeuring voor. Beroept hij zich op noodweer. Ja, en dezelfde avond een inbreker aangehouden in datzelfde Rijland College. Leid door even zien roes uit te slopen, nog een nachtje deur halen in het dorp. Hebben er ook nog sporen van braak aangetroffen? Ja, ook in het Venrooyse onderwijs is het allemaal niet meer wat het geweest is. Hè. Nee, dat weet ik wel, maar niet zo pessimistisch. Niet zo pessimistisch. Hoezo? Het gaat gelukkig ook nog goed in sommige branches. De horeca in Venrooy, die blijft als nooit tevoren. Ja, daar had hij inderdaad wel geluk in. Jongen, dankzij Knisper drinken we eindelijk fatsoenlijke koffie, in plaats van een oploskoffie op bureau. Ja, en gij Schapendonk, dan hoeft met zijn compaan geen moment te twijfelen of de zaken wel goed gaan. Jongen, de grote markt is één groot horecaparadies geworden. En gelukkig voor ons geen steekhuizen meer. Scheelt een hoop werk. Goh, en in de Venrooyse horeca wordt keus genoeg. Een hoop plekken worden echt heerlijk aan tafelen. Waaronder heerlijk. Bistro Barroos. Oh, daar kunnen heerlijk eten. Roos. Heerlijk. Bistro Barroos, daar kun je goed eten inderdaad. Ja, maar goed, luister. Je zit wel eens een positief verhaal af te steken. Maar ik ben het er niet helemaal mee eens. In Venrooy, onder de €1000, huurde niks meer. Mensen, benzine is niet te betalen. Boodschappen reizen de pan uit. Het is niet voor niks dat in het halve centrum alles leeg staat. Ja, daar had ik wel gelijk in. En tegenwoordig, mensen moeten allemaal bijverdienen. Allemaal bijverdienen. Laatst kwamen de grote criminelen tegen met tonnen aan cashgeld. Bleek om een afrekening in het criminele circuit te gaan. Ja, en wie wij laatst ook flink hebben moeten laten afrekenen, is prins Stan van de Spurrimuk in Oelderen. Dan in een overtje gestapt in Venrooy met een auto naar huis, we hebben hem even de kant gezet. Blazen, ja, te veel gedronken. Stan, wilde jij hier nog wat over verklaren? Zegt hij, nee, ik beroep me op mijn zwijgrecht. Ja, dat zou iedereen moeten doen in Oelderen. Hé, maar even iets anders. Hè. Ik zit hier nou al een paar minuten naar op box te kijken. Wat had het dan nou in godsnaam weer aanhangen? Ja, bij de Gamma gekocht. €200 voor één rol. Lient. Afzet, lient. Echt werkelijk waar. Hé, maar over afzettingen gesproken, werd wie er ook nog een bekeuring gehad heeft. Ja, dat onze weet ik wel burgemeester. zeker. Absoluut. Dan had een bekeuring gehad voor het negeren van een rood kruis bij de spitsstrook. Boete €250. Of zoals meneer zelf zei, een donatie aan het Rode Kruis. Hé, maar even, hè. Even. Ja. Als onze burgemeester, dan ons notabene zelf heeft ingehuurd, zich al niet meer aan de regels houdt, wat moeten wij dan nog? Ja. Ondernemend Venrooy gaat het niet goed met. Mensen praten niet meer met elkaar. Iedereen is maar op zijn teentjes getrapt. Wat moeten wij dan nog? Ja, vind je het gek? Ja, natuurlijk vind ik dat gek. Jong, niemand durft er toch meer stelling in te nemen tegenwoordig. Allemaal bang dat er weet ik allemaal wat kan gebeuren. Hey, maar weet je wat? Als wij nou eens hier eens even stelling innemen, krijgen we misschien toch nog wat geregeld. Ja, daar hadden we misschien wel een punt. Want mensen, alle veranderingen, die zien mij voor iedereen lastig. Maar ja, zonder veranderingen, geen mooie nieuwe dingen. En zonder mooie nieuwe dingen, geen mooie nieuwe herinneringen. Nee, precies. Dus mensen, heb eens wat vaker een beetje begrip voor elkaar. Ben een beetje lief voor elkaar en vooral op de momenten dat een ander het nodig heeft. Want ja, dan hoeven wij niet iedere keer terug te komen om al die problemen op te lossen. En dan blieft de mooiste weg, naar huis, altijd de rooi lopen. En ik huur als ik door achter bij de grote kerk zie. De mooiste stroot op weg naar huis, die loopt de rooi. De mooiste stroot op weg naar huis, die loopt de rooi. Ja, lieve vrienden van het circus.
Deze keer niet als regisseur, als prins, als adjudant of als regelaar van alles en nog wat. Nee, maar gewoon in een rol waar ze heel graag op het podium altijd zien. Ze waren er weer nog lange tijd. Geef ze nog één keer een groot applaus. Paul en Sjoerd, oftewel de Wouten. Ja, en ook dit jaar is het op de premièreavond weer een tijd voor een stukje ceremonie en protocol. En daar willen we nou in overgaan in ons programma. Daarvoor wil ik het bestuur, de Raad van 11 en het trio van Vastelovensvereniging De Pielhaas op de bühne hebben. We gaan hier op de bühne iemand eren. Een hele speciale mens, voor al zijn verdiensten. We gaan namelijk onze bronzen Pielhaas 2024 uitreiken. En ik wil de ceremoniemeester van dienst, onze Wout, vragen om de heer Jan Broeren hier naar de bühne te halen, alstublieft. Je kunt het dus 1000 keer oefenen voor de spiegel, maar toch anders. Jan, ik mag Jan zeggen. Van harte welkom. Ellie, jij ook van harte welkom. Je zit nog in de zaal, maar niet minder natuurlijk. Ook kinderen, de kleinkinder, familie, collega's, vrienden hier in deze Schouwburg. Waar wij tijdens onze circusmuk op de eerste avond onze bronzen Pielhaas uitreiken. Met deze onderscheiding wil de vereniging er waardering uitspreken voor iemand die grote verdiensten heeft op sociaal en cultureel gebied binnen het Venrotse. Het is de hoogste onderscheiding die wij als Pielhaas uitreiken en dit jaar heeft het bestuur van Vastelovensvereniging De Pielhaas gemend en unaniem besloten om deze onderscheiding uit te reiken aan de heer Jan Broeren. Gaat het nog? Ja Jan, toen Frank, onze voorzitter en ik, een gewone kale dinsdagavond of woensdag, ik weet niet meer wat het was, dachten wij om 8:15 wel een keer zeker even aan te bellen, want dan zal hij wel thuis zien. Maar wij hadden natuurlijk beter wat te weten. Natuurlijk zie je dan niet thuis. Dan zie je weer iets aan het doen. Hij was aan het fitnessen en Ellie zei, dan kom je dadelijk maar terug. En tegen Ellie had je gezegd, wat moeten die kels nou weer zo laat hier? Ja, het gaat over het museum, want we hadden een wies gemaakt. Wij, Frank en ik, waren naar een SLV-vereniging geweest en daar hadden ze een prachtig mooi museum. En ja, dat is toch wel een beetje Jan zijn passie. Dus wij zeiden, daar moet ik gewoon kijken. En hij was al tegen Ellie bezig, ja, dat kunnen ze ook wel op een andere keer doen. Maar ja, daar kwamen wij eigenlijk niet voor. Want je ging meteen vertellen, ja, ons museum. En dan beginde je een beetje te glunderen. En dan komen die sterretjes en die glinstering komt dan in de ogen. En dan beginde je enthousiast te vertellen over het museum. Over wat je nog hebt gedaan van de werk. Voor het Raailand, voor het Bouldercar-project, voor het dingen, voor de jeugdvastelof. En je blieft dan aan de gang. Ja, toen hebben we jou toch maar een beetje moeten onderbreken, Jan. Want het ging maar door en het ging maar door. Want je ziet in een mens die altijd wel de mogelijkheden ziet om iets te regelen, iets te organiseren, iets te verzinnen of te verbeteren voor de vastelovend. Maar vooral voor de jeugdvastelovend. Oude jeugdvastelovend van Den Hazekeutel. Die jij meer dan iemand anders een warm hart toedraagt. En toen we de vraag willen stellen van Jan, zou jij dit jaar de bronzen Pielhaas willen ontvangen? Wie het biestig stil aan de overkant van de tafel. Je kijkt ons met iets wat waterige ogen en vol ongeloof aan. En het eerste wat je zichtbaar geëmotioneerd wel zet. Ja, maar natuurlijk wil ik dat, maar ik heb het niet alleen gedaan. Ik heb het niet alleen gedaan. Nee, ik heb ook altijd mijn grieze wiezen bij me gehad, mijn vrienden. Maar Jan, dat weten wij ook wel. Jij ziet altijd bezig met Anton, Gerrit en Grat.
Maar dit is nou echt voor O. Voor O alleen. Want wij zagen hoe gruwelijk groot en hoe dankbaar dat jij waart. Je moest er even van bij komen. Maar wij moeten dankbaar voor O zien. Want jij ziet diegene die alles doet. Wat jij allemaal doet voor deze Rooise vastelovend is niet normaal. Ik ga je niet oplezen wat onze bullenlezer straks gaat doen, Jan. Want het is een hele lijst. Je hebt hem al een keer gehoord. En ik hoop dat er alles op staat. Maar ik ben bang dat dat niet allemaal is. Zoveel doe jij. Toen ik bij jou op bezoek kwam, om nog even de laatste avond door te spreken... Toen vertelde jij dat alles niet kon zonder een goede voorbereiding. En een goede voorbereiding, dat is alles. En dat je niet zulke dingen kost doen als je niet de juiste mensen in mogen had. Ja, dat klopt, Jan, maar er is altijd één kapitein op zo'n schip. Altijd. En het dan iets aanstuurt. En er is ook altijd een goede kapitein die zijn bemanning kiest en die van zijn bemanning houdt. En die bemanning die ook voor hem door het vuur gaat. En dat doen ze vooral, Jan. Je ziet in een mens dat niet zoveel hebt met mailtjes, met appjes, want je ziet in een mens dat van persoonlijk contact houdt. Op weg terug, zei jij, van Amsterdam naar huis, 2,5 uur, bellen met iedereen hoe het erbij staat. Maar dan kan ik horen hoe het gaat. En als het dan niet goed gaat, dan ga ik de volgende dag gewoon even lekker op de koffie om te kijken wat er mis is. En of wat ik nog kan doen voor dat mens. En zo zie jij. Praten, mensen recht in de ogen kijken en dan zien hoe het met iemand gaat en wat je eraan kunt doen. En dat is ook kracht, Jan. Toen ik al vroeg wat jouw grootste prestatie is en waar je het meest grots op waard, toen vertelde jij de bouw van onze vastelovenshal. Het was het zwaarste, maar ook waar je de meeste voldoening van hebt gehad. Want jij hebt daarmee de Hazekeutel een toekomst gegeven en een solide basis. En je kost durven beginnen aan een betere samenwerking tussen de Pielaars en de Hazekeutel. Die basis had jij gelet. En er is nou, en er werd nou op dit moment, samengebouwd aan prachtig mooie wagens voor de optocht. En zo huurde het ook. En bovenin die hal, daar ligt ook nog een klein projectje waar je wel eens wat tijd in steekt. Een work in progress, zal ik maar zeggen. Het museum. Ja, je geeft er rondleidingen aan basisscholen, aan bedrijven. Aan een groep Japanners heb ik zelf nog wel eens gehoord, die nog over de vastelovend kwamen. Maar je doet dat altijd met een idee. Hoe krijg ik de mensen, of bedrijven, of scholen enthousiast voor onze vastelovend? En als onmisbaar cultureel erfgoed dat wij op een goede manier moeten kunnen etaleren en doorgeven aan de jeugd. En dat is wat jij wilt, Jan. En dat vinden we fantastisch mooi. Jan, je staat nooit stil en je verzint altijd wel iets voor een ander te doen. En vooral is er niks mooier om te zien als we hier rondlopen, dat de ganse jeugd van alle kerkdorpen samen hier de vastelovend viert. En wetende dat jij er ook een steentje aan bijgedragen had. Jij ziet de eerste die het opgestart heeft. En samen doe jij dat, met Ellie. En jij en ik weten allemaal, ja, wij kunnen van alles doen hier op zijn buun, maar als er niet een hele sterke achterband tussen zit, dan kunnen wij helemaal niks. En toen ik al vroeg, nou, dan zal het wel wat rustiger worden vooral, keek ik aan de andere kant naar de toffel, naar Ellie, en die zat al zo van, dat gaat hem niet werken. Want jij ziet geen mens voor stilzitten. Jij wilt dat niet doen. Jij ziet altijd bezig in een team. Want volgens Oud rijdt het altijd een teamwerk. Dat is het allerbelangrijkste met alles wat wij doen. Ik mag hopen dat wij hier in Rooij of elders in de gemeente nog druk mogen gaan genieten van uw toomloze inzet voor de vastelovend en vooral de jeugd vastelovend. En het is mij een grote eer om te vragen aan de bullenlezer een beschikking van toekenning aan u te willen voorlezen. Beschikking in zake toekenning de bronzen pielaars. Met deze onderscheiding van verdiensten, ingesteld in 1971, wil de vereniging de waardering uitspreken aan Zilli die belangrijke sociale en of culturele verdiensten hebben voor de Venrotse gemeenschap of voor een deel van die gemeenschap, zonder dat deze verdiensten voortkomen uit professionele activiteiten of op materiële gronden werden gehonoreerd. Sedert de datum van instelling is deze onderscheiding toegekend aan 1971 Jan van Daal tot en met 2023 Lei Potte. Voor het seizoen 2023-2024 heeft het algemeen bestuur van Vastelovensvereniging de Pielaars besloten om deze onderscheiding toe te kennen aan Jan Broeren. Deze onderscheiding is dik en dubbel verdiend en werd aan hem verlend omdat zijn grote inzet voor de jeugd vastelovend, waar hij zijn eigen al heel leven lang voor inzet.
Hij begint in 1970 als raadslid en ceremoniemeester van de Jeugdraad van Elf en vervolgens in de jaren 80 tot het bestuur toe te treden en jarenlang de rol van voorzitter te vervullen. Het met opzetten van de Jeugdvastelavondsraad. Als bestuurder en kaarttrekker heeft hij samen met de andere initiatiefnemers en de dorpen gezorgd dat de Jeugdvastelavond in alle dorpen gevierd kan blijven worden. Zijn ontzettende rol bij het tot stand komen van de Vastelavondshal. Als projectleider en bestuurder heeft hij altijd zijn eigen volg en met succes hiervoor ingezet. Het opzetten, samen met zijn kamerui, de Grieze Wiese, van het Bolderkaart-project, waarbij hij als niet ras-echte netwerker iedereen verbindt. Daarna heeft hij het Vastelavondsmuseum met gerealiseerd en was hij lid van de Senaat van de Pierlaars. Buiten dit alles zet Jan zijn eigen ook nog in voor andere projecten en deelt hij zijn kennis waar mogelijk, zodat jong en oud de vastelavond kan blijven vieren. Deze beschikking is de vastlegging van bovengenoemd besluit van het bestuur van de Vastelavondsvereniging de Pierlaars, genomen in de algemene ledenbestuursvergadering van 16 oktober 2023. Aldus getekend Frank Ars, voorzitter Vastelavondsvereniging de Pierlaars. Ik gewoon een beetje nerveus, Jan. Want het is nou echt zoiets. Het is mij een grote eer en dat weet ik. Ik vind het fantastisch mooi om het te mogen doen. Maar ik ga je maar echt overhandigen. De bronzen Pierlaars. Ja, Jan, we hebben een heerlijk bosje bloemen voor Ellie. Maar Ellie blijft mooi in de zaal zitten. Onze prins die zal hem straks netjes overhandigen aan Ellie. Een bosje bloemen. En dan zou ik even onze prins willen vragen of hij nog een lekker flesje hazenbloed aan nou zou willen overhandigen. Dat lukt zo. Pierlazinnen, we gaan een stukje naar voren, want hij had het meer dubbel en dwars verdiend. Geef hem een geweldig groot applaus. De ontvanger van de bronzen Pierlaars 2024, de heer Jan Broeren. Ja, je voelt dat fijn, hè? Je ziet dat aan nou gezegd. Ja, Jan, daar stond ik dan en dan word je geëerd. En ik weet dat jij dat geweldig mooi vindt. Maar ik weet ook dat jij, Ger, waarschijnlijk nog iets tegen de mensen zult willen zeggen. Of niet? Even de bril op. En we hebben een speech. En daarom wil ik Ger het woord geven aan onze laureaat van vanavond. Jan Broeren. Beste vastelavondvrienden, ik ben zeer vereerd dat ik deze bronzen Pierlaars vandaag heb mogen ontvangen. Maar ik wil deze onderscheiding ook heel graag delen met mevrouw Ellie, die mij al die jaren de ruimte en de steun heeft gegeven om dit mooie werk te mogen doen. Ellie, super bedankt, meid. Dit is voor mij ook een hele mooie afsluiting van heel veel vrijwilligerswerk. Voor onder andere ons Vastelavondshal, waar op dit moment 40 vrijwilligers keihard aan het werk zijn om ook dit jaar weer met 2 mooie prinsenwagen aan een optocht deel te nemen. En Kerkdorp, let op, we gaan voor de Pierlaars Cup. Of niet, jongens? Ook een mooie afsluiting van de Jeugdvastelavondsraad Rooi. Met er 15 jeugdvastelavondsverenigingen. Die gezamenlijk ervoor zorgen
dat de jeugd vastelovend in elk kerkdorp blijven staan, om zodat de boodschap van vastelovend in lengte van jaren wordt doorgegeven. En dat is ontzettend belangrijk. En een mooie afsluiting bij de Senaat, die ik wel heel bijzonder wil bedanken voor alle steun die ik heb mogen ontvangen om die mooie projecten te realiseren voor de jeugd vastelovend. Maar, even schutten maken, Wiefke. Leeft niet, hè. Maar het is voor mij ook een mooie opsteker om verder te gaan met het mooi Vastelovensmuseum. Samen met mijn 3 Grieze, wieze vrienden, Gert, Graat en Anton. Die me altijd door dik en dun jarenlang hebben ondersteund. Pielhazen, Pielezinnen. Vastelovend is een feest, dat kunnen we met iedereen vieren. Dik, dun, riek, arm, groot of klein, het maakt niks uit. Vastelovend is een feest om mensen een plezier te doen. Om mensen een beetje uit eenzaamheid te halen. Om mensen het gevoel te geven dat ze er ook bij huren. Maar dat moeten we niet alleen doen met woorden, maar ook met daden. Want als ons dat gelukt is, deze opdracht naar de jeugd over te brengen, dan zal de vastelovend in lengte van jaren blijven bestaan. Altvast Piet Hermans, zodan als afsluiting op dit verhaal gezegd hebben: vastelovend, dat vierde niet alleen, dat vierde samen. Samen met alle mensen uit de kerkdorpen en de mensen uit het dorp Rooi. Vastelovend samen. Ik zou graag alle aanwezigen willen vragen om te gaan staan, zodat wij samen Rooi, mijn dorp, kunnen aanzetten. We verwachten nog wat meer, hoor. Dames en heren, jongens en meisjes, Pielhazen, Pielezinnen. Nog even één keer een grandioos applaus voor Jan Broeren. Goh, ik ben hier zeker eens achter hem die tent gelopen. Potdomme, wat is het hier groot, zeg. Je zou er wel een sleuteloverdracht kunnen halen. Ik zal de gemeente stippen. Maar ik wou nog even terugkomen op die vergunningsaanvraag, op die tent. Hè. Ik ben er vanuit het gemeentehuis geweest. Hè. En voordat je er binnen ziet, begint de ellende al. Eerst moeten wachten, die schuift de deur voor opgaat. Volgens moeten wachten, die deur achterover dicht gaat. Voor die deur voorover open gaat. Anders zien ze bang dat er een frisse wind uit het gemeentehuis waait. Ja, en ik kom er binnen en ik ga je dan meteen gezien. Hè. Dus ik zeg tegen de vrouw aan die balie, ik zeg, ma, wat zit hier voor vliegen? Ja, 38. Ja, met dat ik zeg, hè, staat er zo'n kerletje met zijn groen brilletje achter mij. Bleek dat de burgemeester te zien. Ik zeg, meneer de burgemeester. Ik zeg, dat stuk circus wat er in de Schouwburg hangt, hè, is toch een vergunning voor?
Ja, dat weet ik niet, zegt hij. Ik run alleen deze stand. En laten we eerlijk zien, je loopt al clown zat rond. Maar als je dat zo graag wilt weten, zegt hij, moet je maar een schriftelijk verzoek indienen. Je kunt toch wel schrijven? Ik? Schrijven? Ha! Dat heb ik als klein manneke in Oelderen wel geleerd. We moesten iedere merk het woord kaasselen opschrijven. Ik schreef dat iedere dag verkeerd, hè? En dat levert mij dus ook aldaag strafwerk op. En dan op het eind van het schooljaar schreef ik dat nog verkeerd. Hè? En toen vroeg de meester dus aan mij waarom ik kaasselen nog steeds verkeerd schreef. Ik zei tegen hem, meester, het mooiste moment van de dag vind ik, hè, als er een dikke rode streep door kaasselen gaat. Maar ja, tegenwoordig hoeft al niet veel meer te schrijven. Hè. Je typt wat Word in, hè, en de AI-technology maakt er gewoon een heel verhaal van. Ja, mooi voorbeeld. Ik moest laatst voor een reportage naar Meerselen. Dus ik rijd binnendeur naar Meerselen. Want ja, hoe komt dat anders in Meerselen? Ja, ik heb wat rondgelopen om te kijken, hè, wat de schaai was door het hoogwater van de laatste maanden. Hè. Nou, vervolgens typ ik in de ChatGPT de woord Meerselen en wateroverlast in. Komt er een heel verhaal uit. Meerselen is een gat. Als het regent, loopt dat gat vol. Punt. Ja, daarna maar naar IJsselstein gegaan, hè, want in IJsselstein is altijd alles groter, beter en hugger. Ja, en zo ook met dat hoog water, hè. Want in IJsselstein hebben ze meer water, hugger water en zelfs nog natter water. Tenminste, dat zijn ze in IJsselstein zelf. Ja, uiteindelijk heb ik dus toch een afspraak gekregen op het gemeentehuis. Hè. Hij zet de burgemeester nog doodleuk. Nou hebben ze die ezels uit de kerststal hier op het gemeentehuis ook nog een stoel gegeven. Maar zet hij om terug te komen op een vergunningsaanvraag. En zegt, ik denk dat geen moet voldoen aan de omgevingswet. Maar er is hier niemand dat in de omgeving wet. Ambtenaren. Mensen, ik weet wat de kop van het artikel gaat worden. Alles went. Ook deze stand. Vasteloven samen. Ja. En na de pauze hadden jullie hem vast en zeker al gezien. Onze razende reporter die ons op de hoogte heeft gehouden van al wat in het circus en om het circus allemaal aan de hand was. En ik hoor nog heel graag een geweldig applaus voor Frank Steegs. Onze razende reporter. Goed, buiten en we gaan verder met een stukje muziek. Mike en Kira, ook weer artiesten die elk jaar weer terugkomen en er met een prachtig nummer hier weer staan. Ook Sally stond in de halve finale van het LVK en hopen zondag een mooie plaats te gaan verwerven in de LVK-finale. Wie zal het zeggen? Het nummer wat ze met de LVK hebben ingeschreven is niet het nummer wat ze hier gaan doen. Kira was ook een beetje nerveus. Ze had het nog nooit gedaan. Nee. Wat? Nee. Oh, het nummer wat ze gaan doen, hier nooit gedaan. Hier is hij voor jullie, Mike en Kira. Steek een hand maar in de lucht. En we gaan zwaaien. Heel goed. Het ganse dorp heb ik gezien. Bleef altijd hier en wist meteen. Goed gebracht, het voelde goed. Dit plekje hier blijft in mijn bloed. Op de pleinen komen wij bijeen. Het mooie is dat ik hier iedereen ken. Altijd samen huurt bij ons. Dit plekje word ik nooit meer los. Hier tussen Piel en Maas geboren, wappert de vlag in rood en wit. Gutte Piel haast nooit verloren, om mijn hart voor altijd leert. Dit is het plekje waar wij altijd zien, dit is het plekje waar ons
slaan. En voor de klok voor altijd 11 blijft slaan. Dit is het laatste waar ik niet weg wil gaan. Ben je ver, is het nooit gedaan. Het ganse dorp weer op de been. Samen hier geen vult met dieren. Kroegen vol de prins voorop. Dit kreeg ik nooit meer uit mijn kop. In mijn hart daar zit de weg. Dit plekje huurt vooral bij mij. Dit gevoel die blijven zegt. Ik kan altijd bij ons terecht. Hier tussen Biel en Maas geboren. Wappert de vlag in rood en wit. De Biel haast nooit verloren. Waar mijn hart voor altijd ligt. Ik met weg op klappen. Dit is het plekje waar wij altijd zien. Dit is het plekje wat ons sterft verliet. Dit is het plekje wat mijn hart verdient. Dit is het plekje waar wij samen staan. En waar de klok voor altijd 11 blijft slaan. Dit is het plekje waar ik niet weg wil gaan. Ben in Verrooy is het nooit gedaan. Hey, hey, hey. Dit is het plekje waar wij altijd zien. Dit is het plekje wat ons te verbiedt. Dit is het plekje wat mijn hart verdient. Dit is het plekje waar wij samen staan. En waar de klok voor altijd 11 blijft slaan. Dit is het plekje waar ik niet weg wil gaan. Ben in Verrooy is het nooit gedaan. Dankjewel. Billy. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Why aren't you scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we go? Come here. Say it, spit it out. What is it exactly? Your pain is the amount cleaning you out. Am I satisfactory? Today I'm thinking about the things that are deadly. The way I'm drinking you down, like I wanna drown, like I wanna end me. Step on the glass, staple your tongue. Bury a friend, try to wake up. Cannibal class, killing the sun. Bury a friend. Your talk would be something that shouldn't be said out loud. Honestly, I thought that I would be dead by now. Calling security, keeping my head held down. Bury the hatchet or bury your friend right now. The debt I owe, gotta sell my soul. Cause I can't say no, no, I can't say no. Till my limbs are frozen, my eyes won't close. And I can't say no, I can't say no. Careful. Step on the glass, staple your tongue. Bury a friend, try to wake up. Cannibal class, killing the sun. Bury a friend. I wanna end me. I wanna end me. I wanna end me. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Why aren't you scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we go? This is how I show my love.
Pielhazen. Vorig jaar stonden ze hier met een onderwaterdans en nu staat de hele kelder hier onder water. En dit jaar gaan ze weer in een geweldige dans. Een fantastische piratendans. Hier staat een grootste vader van een van de kleine piraatjes. Top gedaan. Geef ze één keer een groot applaus. Dizzy Dance! Nee, we gaan even verder in het programma, want ieder jaar het trio van dat dienstdoende jaar natuurlijk een eigen act hier op Muk. Ook dit jaar is er geen uitzondering op. Ja, we hebben van alles gedaan. We hebben liedjes, we hebben sketches, met ballen is er gesmeed. Ik weet niet wat er allemaal los is. En dit trio gaat zich ook op een fantastische manier presenteren op de bühne. Nou, we gaan ze dadelijk even aan de voorstellen als je nog niet weet wie ze zien. En ik hoop dat ze er wel host een keer klaar voor zien. Het trio heeft geoefend weken aan een stuk om deze act in elkaar te zetten. En ik hoop dat jullie er net zoveel van kunt genieten en lachen als ik het van tevoren heb gedaan. Ik hoop dat ze er klaar voor zien. Geef ze nog één keer een groot applaus. Het trio van 2024. Adjudant Sil, Adjudant Dion en Zine steengoeie doorluchtige dwaasheid, Prins Rob de Tweede. Welkom op deze magische avond van Muk. En dat Muk magisch is, dat weten wij allemaal. Dat komt ervan in omdat Rooi magisch is.
Want zeg nou zelf, die vuilnissekjes, ze hangen er altijd, maar waar ze van heen komen, niemand die het weet. Is toch magisch? En dat Muk magisch is, komt ook doordat vastelovend magisch is. Zo is op telekinetische wijze de installatie van onze prins Rob van deze warme schouwburg verplaatst naar het koude gemeentehuis. We moeten nog maar eens zien of dat een feest wordt. Wat echt magisch is Muk. Met waarmee dat aan doet denken dat ik als kleine boerenjong zo in een Muk achteruit in een koe heb getrokken. Het leven geven, dat is pas magisch. Geer nemen we jullie met door ons magische tour door Muk. Voor die tour hebben we een hele knappe vrijwilliger nodig. Leon, zou jij ook vrijwillig willen stellen? Ja, dat is een ander soort assistent als jullie gewend zijn, denk ik wel. Ja. Nou, dat is een hele knappe. Ja, dank u. Dus even kijken, jij bent Leon Aerts. Ja, klopt. Kan ik hem maar tekenen. Vierlingsbeek geboren. Klopt ook nog. 2 hele leuke kindjes had jij. Ja. Vast kennis met me maken. Getrouwd, Lotte. Ja, nog steeds gelukkig. En voor PSV. Oh, daar ben ik ook zo gelukkig mee in deze hier. Ja, dan heb ik het wel, denk ik. Kun ik eens even kijken. En ik wil hebben dat je eerlijk ziet en niet ligt. Zie je dit? 2 druppels water. Fantastisch, dan heb ik dat goed gedaan. Leon, ik heb hier 2 deusjes. Je mag er en kiezen. Oh. Ja. Draai me even om. Ja. Ja. In dat deusje zitten zo een aantal zekjes. Dan moet je zo open doen. Moet je 1 zekje kiezen. Met het doosje op de grond neerzetten. En dan moet even die kleur goed in je hoofd even inprinten. En dan moet je hem openvouwen. Moet je tot 11 tellen. En dan moet je omdraaien. Ja? Is dat duidelijk? Alweer met die handschoen. Ja, maar neem de tijd. Niet open, jongen. Nee? Ja, doe maar rustig aan, ik heb iets zat. Lukt het? Ja, het duurt even, jongen. Ik kan er niet. Nou, dan ga ik mijn tellen dan vlug. Sorry, ik ben maar later 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, moet je rustig aan. Oh, sorry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Niet zo rustig aan. En een half. 8, 50. 9, 10, 11. Oké. Mooi, Leon. Ik heb hier een hartstikke mooie grote stok kaarten. Je kan het allemaal zien. Van alles zit ertussen. De schoppen, de harten, klaver, de ruten. Ja. En jij mag willekeurig één kaart uitzoeken die jij wil hebben. En dan strak tegen de borst aanhalen. Strak er tegenaan. En dan moet je eerst zelf kijken. En dan moet je het delen met het publiek. Dan draai ik mijn eigen om. Die andere 2 ook, en anders zeggen ze het ook. En anders klopt er niks meer van. Oké, goed. Ik zal het goed laten zien. En als je klaar ziet, moet je mij even een centje geven. Boven nog gezien? Ja? Oké. Ja? Doe hem terug. Mooi. Ja. Dan heb ik hier met een stok kaart. En dan moet jij een keer stop zeggen. Stop? Ja. En stop daar maar mooi tussen. En dan moet je een keer met de vingers knippen. En een keer. En dan denk ik dat dit hem is. Ja. Is hij daar? Ja, fantastisch die jong. Fantastisch. Ik kan niet anders zeggen. Ja, Leon, we gaan verder met het tweede deel van ons act. Kei bedankt voor uw medewerking. Ja, gedaan, jongens. En zoals jullie het kunnen zien, magisch dat Muk was. Maar wat als we jullie vertellen dat het nog veel magischer kan. We zien in Kullen bevlogen geraakt van telekinetische magie. Dat wil zeggen, wij kunnen met ons geest grij verplaatsen zonder dat we er met de handen aan zitten. Kijken jullie met?
Pielhaas, joh. Timing is goed. Pielhazen. Altijd verrassend met deze jongens. Je zit er met een stapmotten elke dag. Het trio van 2024. Hier staan ze voor jullie. Adjudant Sil, Adjudant Dion en Prins Rob de Tweede. Mooi jongens. Het is uit. Het is over. Je zag het net, de magie is over. We gaan hem uitzetten, Leon. Ja. Kun je mee helpen? Ja. Dit is ons aanschakelen. Ziet er goed uit trouwens. Ja, zeker. Ik heb blij dat ik handschoenen aan heb. Oké, goed. Maar niet Pak hem samen vast. Oké. 1, 2. Och, dat is waar ook. Hij blijft aan. Ja. Hij blijft aan, jongens. Ja. Kunt u nog een keer? De knop om nou het kan. Lijf voor u. Wij staan aan. Trio 2024. Geef ze nog één keer een groot applaus. Adjudant Sil, Adjudant Dion en Prins Rob de Tweede. Ja, ben je een erg verwend de laatste jaren hier in Venrooy met onze vastelovensmuziek. Je hebt me al dik horen zeggen en we stonden weer in de halve finale en we doen dit en we doen dat. En ik heb het even opgezocht. Dit jaar het de Rooise vastelovensmuziek. Die leeft als nooit tevoren. 7 halve finalisten bij het LVK. Bij het TVK doen er 5 groepen uit Venrooy met. Geweldig dus. En het is ongelooflijk mooi en geweldig dat al die mensen op de achtergrond zorgen dat onze vastelovensviering en onze vastelovensliedjes voor altijd in de geschiedenisboeken gebleven staan. En dat wij kunnen genieten van de muziek van ons mooie... Dit is mijn Tommy. Maar Tommy, ja, dan wil ik ook eigenlijk dat je het goed doet, Tom. Want dan kom dan maar even terug. Hier ligt ook nog wat. Nee, ja, hier. Ja, 1 taak had hij. Maar je zit... Maar hij zit dicht bij de grond, dus ik kan het goed vinden. Nou, nee, nou, dat is flauw, dat mag ik allemaal niet zeggen. Goed, wij gaan genieten van de winnaars van het Liedjesfestival van afgelopen jaar. In november was dat. En deze jong Vrolly, die dreven boven en die kwamen als winnaar uit de bus. En we zien gruwelijk grut dat ze hier zien. Ze doen ook met aan het TVK, met de pop aan het dansen. Hier is Zo Zit Dat! Nou, popmuziek die daar niet klinkt, maar iedereen de vastelovensliedjes zingt, dan dansen we er flink op los. Vastelovend is begast. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Oh, hey, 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 hey. Klets, geschmien, dans op ons vieren. Wij lieken wel op poppen.
spien. Wij lieken wel op poppen. Dans met iedereen. Verkleed, gesminkt. Dans op ons spien. Wij lieken wel op poppen. Dans met iedereen. Dans met iedereen. Want we hebben de poppen aan het dansen. Wij willen dansen, dus geen vakantie. Vanaf de ganzen, je wil ons dansen. Je doet het niet zonder te chansen. Want dan hebben de poppen aan het dansen. Want dan hebben de poppen aan het dansen. Wij willen dansen, dus geen vakantie. Vanaf de ganzen, je wil ons dansen. Je doet het niet zonder te chansen. Want dan hebben de poppen aan het dansen. Ja, Circus Muk, geef ze nog één keer een groot applaus. Zo zit dat met de pop aan het dansen. Dank jullie wel, dames. We gaan verder met een dansact die hier op de bühne staat. Daar zijn we gruwelijk blij met. Het eerste gedeelte van die dansgroep zag ik jullie al in het begin van de show terug. We gaan nu nog een ander gedeelte van deze show, van deze dansgroep. En zij nemen ons met naar het circus, naar het echte circus. In het begin zagen mensen kijken, heeft die commissie Muk nou een dans ingestudeerd? Nee, dit zien namelijk topdansers u van Danshuis Wel. En zij gaan ons verblijden met Crazy Circus. We zijn blij dat ze er weer zien. Geef ze nog één keer een groot applaus. Hier zien we voor jullie Danshuis Wel! Ladies and gentlemen, children of all ages, welcome to the greatest show on earth. Let me see what you can do. Like a circus. Yeah. There's only two types of people in the world. The ones that entertain and the ones that observe. Well, baby, I'm a put on a show kind of girl. Don't like the backseat, gotta be first. I'm like the ringleader, I call the shots. I'm like a firecracker, I make it hot. When I put on a show, I'm running this. When I put on a show, I'm running this. All eyes on me in the center of the ring, just like a circus. When I crack that whip, everybody gon' trip just like a circus. Don't stand there watching me, follow me, show me what you can do. Everybody let go, we can make a dance floor just like a circus.
Beat. Gij wat mooi, gij het ons veel gebracht. Muk, oude lach hinkt hier weer in de lucht. En als wij straks dan weer op huis aangaan, zal de lach hoog aan de hemel staan. Gij wat mooi, gij het ons veel gebracht. Mag, oude lach hinkt hier weer in de lucht. En als wij straks dan weer op huis aangaan, zal de lach hoog aan de hemel staan. Bielhazen, Bielazinnen, aan deze mooie avond komt een eind. Helaas, ik hoop dat jullie genoten hebben. Wij in ieder geval wel. Deze muk was nooit mogelijk geworden zonder de hoofdrolspelers van het circus. De artiesten, groot en klein. En natuurlijk willen we ook bedanken de dames van de Griem. Die hebben nog geprobeerd ons er mooi zo mogelijk mee te zien. Dank jullie wel. Line 29, Roel en Jules, bedankt voor alle muziek tussendoor. Dank u. Natuurlijk de jongens of de mensen van de Schouwburg, de dames in de foyer en voor het licht en geluid. Iedereen, dank je wel. Natuurlijk de jongens en mechjes die dit allemaal mogelijk hebben gemaakt. Ik heb een groot applaus voor de commissie Muk. Maar bovenal jullie het publiek, hartstikke bedankt. Hopelijk volgend jaar weer. We gaan dadelijk even door boven in de bolzaal. Ik hoop dat jullie er zijn uitgezet met de Hofkapel. Tot straks, let op mezelf, maar ook op een ander. Vastelovend samen, dit was Muk 2024. Muk, gij wat mooi, gij het ons veel gebracht. Muk, oude lach hinkt hier weer in de lucht. En als wij straks dan weer op huis aangaan, zal de lach hoog aan de hemel staan. Dank jullie wel.